Zondagochtend, rond 4 uur, veroorzaakte een automobilist een ongeval op de Nieuwe Haven in Schiedam. Net voorbij de Liduïnastraat vloei de man de macht over het stuur en botste op een geparkeerde auto. Hierdoor belandde zijn eigen auto op het dak. Door de kracht van de aanrijding schoot de geparkeerde auto enkele meters naar achteren. De bestuurder bleek geen rijbewijs te hebben en uit een ademtest bleek dat hij te veel had gedronken. Hij is aangehouden en onder begeleiding van een agent per ambulance naar het ziekenhuis vervoerd. Met behulp van een bloedonderzoek zal bepaald worden hoeveel alcohol de man daadwerkelijk had genuttigd. Zelf hield hij het op één biertje. Beide auto's zijn door het bergingsbedrijf weggetakeld.